Goedenavond en welkom bij New Metropolis Zuidoost. Mijn naam is Angela Bromet en vandaag praat ik over een thema wat velen van ons aangaan, maar niet iedereen altijd heel goed snapt wat het nou precies is. We gaan het hebben over een duurzamer Zuidoost. En dat doen we niet alleen maar met de mensen hier aan tafel, maar dat doen we ook met de mensen thuis via de Mentimeter, waar ze hun vragen kunnen stellen. En in ons blok hebben we een moment gereserveerd waarbij jullie vragen aan bod komen. Uiteraard ook mensen in de zaal die mee mogen praten. En zo nu en dan zijn we ook te zien op AT5. En dat is vanavond zo'n dag. Heel leuk altijd om tegen de Amsterdammer breed te kunnen praten over wat er allemaal in Zuidoost gebeurt. Wat is duurzaamheid? Wie is er voor nodig om iets te realiseren? Wat is het eigenlijk? Wie doen eraan mee? Hoe kan je eraan meedoen? Welke initiatieven zijn er al en wat moet er eigenlijk nog gebeuren voordat je kan zeggen van nou, maar ik heb het gevoel dat dit toch echt wel werkt. Daarover praten we met meerdere mensen aan tafel. Maar zij die dit een beetje volgen en mij vaker zien, die weten dat ik in een of andere manier altijd gepland word in een sessie met Dirk de Jager. Vind ik heel leuk. Dus vandaag is hij erbij. We zijn er ook nog op 3 maart en ook nog op 9 maart. Ik weet niet of je dan ook bij ons aan tafel zit, maar vandaag trappen we af met Dirk. Altijd leuk. Dirk de Jager, daags bestuur van Amsterdam Zuidoost. Het thema duurzaamheid. Wat heb je ermee? Wat is het? En wat doet Zuidoost er al aan? Ja. Dankjewel. Nou, wederzijds ook fijn om met jou in de uitzending te zitten, Angelo. Zuidoost en duurzaamheid, dat is ontzettend belangrijk. We zijn een jaar of 3,5 jaar geleden er echt mee begonnen hier in Zuidoost. Er was al wat, maar toen hebben we echt stappen gezet. Toen hebben we gezegd van ja, er is een akkoord in Parijs getekend. Dat betekent dat we klimaatneutraal willen gaan worden. Wij in ieder geval in Amsterdam, maar ook in Zuidoost. In 2040. Want het is echt nodig in de wereld. Hè. Nou, we zien het natuurlijk om ons heen in toenemende mate dat er echt wat aan de hand is met het klimaat. En dat we echt wat moeten doen. Dus echt urgentie. En wij willen in Zuidoost echt onze bijdrage daaraan leveren. Maar we hebben gezegd vanaf het begin. Naast dat we een opgave hebben om met het klimaat en duurzaamheid aan de slag te gaan, hebben we natuurlijk in het Zuidoosten ook wel sociale problematiek. Ja. Werkgelegenheid, mensen die soms in armoede leven. Dus we hebben gezegd, die twee dingen horen bij elkaar. Verduurzaamheid en sociale. We gaan geen duurzaamheid doen zonder dat er een sociale verbinding is met elkaar. Dus vanaf het begin af aan hebben we dat gedaan. En dat is het thema wat eigenlijk als een rode draad er de afgelopen jaren doorheen loopt. En we proberen iedere activiteit en iedere actie daaraan te koppelen. En als we praten over duurzaamheid, hè, voor gewoon de leeg thuis. Ik bedoel, ik heb een tijd terug ook in een sessie gezeten over duurzaamheid. En daar heb ik zoveel geleerd in één zo'n avond. Waar hebben we het precies over? Nou, je hebt het over verschillende dingen. Er zijn ook een heleboel activiteiten waarvan ik denk dat we vanavond daar ook een inkijkje gaan krijgen. Maar je hebt het erover dat je natuurlijk de uitstoot van CO2 enorm wil verminderen. Nou, daar hebben we de kans van in de nieuwbouw. Zoals we weten gaan we een heleboel nieuwe woningen in Zuidoost bouwen. 40.000 nieuwe woningen en ook de bedrijven. Dus dat is de kans. Als je nieuw begint, kan je gelijk vanaf begin af aan proberen die woningen zo te maken. En proberen, ook moet je, heb je eigenlijk de plicht om die woningen zo te maken dat er eigenlijk heel dicht bij energie-neutraal zit. Dat zijn de woningen die wij ook in Zuidoost maken. Daar is een naam voor, BENG, dat is bijna energie-neutraal heet dat. Mm-hmm. Dat betekent dat je op een paar procent naar dat voor elkaar hebt. Daar doen wij iets extra's voor in Amsterdam ten opzichte van het landelijk ook om dat te doen. Nou, we hebben een aantal grote projecten de afgelopen tijd. Ongeveer zo'n 2000 woningen die hier gaan komen. Ja, die zitten allemaal op die strenge BENG-norm. Dat betekent dat ze nauwelijks energie verbruiken. Dat heeft met isolatie te maken, dat heeft met de energievoorziening te maken. En wij proberen ook gebruik te maken, bijvoorbeeld op een slimme manier, dat we wat datacenters hebben hier in Zuidoost. Dat de warmte van die datacenters naar de woningen gaan. Zowel de nieuwe woningen als ook de bestaande woningen. Bijvoorbeeld is iets dat je op een slimme manier op die manier probeert te doen. Okay. Maar duurzaamheid is ook de bestaande woningen goed isoleren. Ja. Want als je zeg maar van het aardgas af wil en wat we moeten doen, dan moet je er wel voor zorgen dat die woningen geïsoleerd zijn. Waardoor er zo min mogelijk energie gebruikt wordt. Dus ook daar hebben we een heel stevig programma op om zoveel mogelijk woningen hier te isoleren. En is de grootschalige
gebiedsontwikkeling van dit moment juist het juiste moment om daar keihard op in te zetten? Want er wordt veel gebouwd. Je kan nu, voor mijn gevoel, kan je nu echt de bodem leggen voor de toekomst. Of zie ik dat verkeerd? Nee, dat zie je helemaal goed. Precies, dit is de kans. Je gaat iets nieuws maken. In het nieuwe kan je alle nieuwe technologie die er is, innovatie, die kan je nu toepassen. Ik vind het ook een verplichting dat we dat moeten doen, hè, vanuit die nieuwbouw. Dat bijvoorbeeld een ander element is dat we heel veel houtbouw gaan toepassen. Ik denk dat wij het stadsdeel zijn die op dit moment in Amsterdam het meeste houtbouw doen. Helemaal project Sweety, de laatste onderdeel van Sweety, wordt helemaal in hout gemaakt. Bijvoorbeeld, wat we hier ook wel eens vanavond een keer besproken hebben, is de nieuwbouw langs het Mandela Park. Ja. 700 woningen wordt grotendeels bijna helemaal in hout gemaakt. Wordt ook helemaal energie-neutraal gemaakt. Dus dat is goed, maar ik wil benadrukken dat de bestaande woningen, ja, daar moet natuurlijk ook heel veel gebeuren. En gelukkig, het is ons gelukt om ook geld in Brussel te krijgen, 41 miljoen vanuit het Volkshuisvestingsfonds en ook vanuit Nederlands geld gecombineerd. En dat betekent dat wij in Zuidoost de komende 10 jaar een heleboel van de flats kunnen gaan verbeteren. Isolatie, ook de installatie verbeteren en tegelijkertijd de woningen opknappen. Mooi. De komende periode gaan we met heel veel partijen in gesprek over dit onderwerp. Wat hoop je eigenlijk dat er uitrolt? Nou, het belangrijkste is, we kunnen die hele energietransitie en die verduurzaming, die kunnen we alleen maar doen als we dat samen doen. Dat kan iets van bovenaf, vanuit Europa of vanuit Den Haag of uit de Stopera of vanuit het stadsdeelkantoor. Nee, dat moeten we samen doen met bewoners, met ondernemers, met kennisinstellingen, met de betrokken ambtenaren. Dat moeten we echt samen doen. En daarvoor hebben wij ook dat Co-Force opgericht. Dat is een beweging van bewoners en ondernemers zelf om onderop allerlei initiatieven te doen. Nou, er zijn een heleboel mooie projecten uitgekomen de afgelopen tijd. Zoals de isolatie van de moskee. En de moskee die ook energie-neutraal grotendeels is. Zonnepanelen-trajecten in Geerdinkhof. Mensen die hun huis via een bepaalde subsidie ook verder kunnen isoleren. Warmtepompen aanleggen. Nou, we moeten het echt samen doen. Dat vind ik belangrijk. En ik hoop ook dat vanavond en de komende dagen dat weer een bijdrage is om samen stappen te zetten. Want we zijn er nog niet. We zijn uit de startblokken, maar we zijn er nog niet. En dat we echt samen weer die vernieuwing kunnen aanbrengen om samen die duurzaamheid te doen. En dat ook het sociale aspect een belangrijke rol daarin blijft spelen. Oké, we gaan dus vanavond meerdere mensen praten, maar jij komt nog een keer terug bij mij. Dan gaan we nog een kleine recap doen om te kijken van, nou, wat heb je allemaal gehoord en kan je misschien iets meenemen binnen jouw functie waar je hard voor kan gaan. Voordat we naar de volgende groep gaan, wil ik je sowieso bedanken, Dirk. En gaan we even naar een filmpje kijken. En het gaat over een woord wat je vandaag vaak gaat horen en waarvan ik denk dat je daar echt wel uitleg over wilt hebben, want het woord donut gaat heel vaak vallen. En het is niet de eetbare donut, maar het is wel een donut die ervoor zorgt dat deze samenleving in balans blijft. En zowel op de sociale kant als op de ecologische kant, als ik het goed zeg. En dus kijk ernaar, geniet ervan, schrijf je vragen op en tot zo. Wat zeggen wij steeds? We zeggen pak in ieder geval 1 issue van de buitenkant aan. Doe dat op zijn minst met 2 of meer partijen. En pak 3 issues van de binnenkant. En dat zijn de sociale issues. Bijvoorbeeld geef mensen een stem. Zorg dat er meer seksengelijkheid is. Zorg dat iedereen recht heeft op energie. En het ook kan betalen. Voedsel. Nou, dat zijn de issues van de binnenkant. Dus daar willen we er 3 van hebben. 1 van de buitenkant, 3 van de binnenkant. En minstens 2 partners. Ik schrok even, ik dacht dat het vastliep. Maar we zijn er weer. Ik moet straks echt wel uitleg krijgen over het donutverhaal. Ik heb het heel vaak gehoord. Maar mensen, we zijn aan tafel met hele interessante mensen weer. We hebben Anoushka aan tafel. We hebben Anna aan tafel. Zien we ook wel vaker in deze setting. En we hebben Liongo aan tafel. We beginnen even met Anoushka. Jij bent procesmanager innovatie en duurzaamheid in Zuidoost. Oké. Hoe ben je met je werk betrokken bij het duurzaam maken van Zuidoost? Nou, ik ben dus inderdaad adviseur voor duurzaamheid en innovatie. En dat is niet voor niks. We willen de boel duurzamer hebben.
En daar is ook innovatie voor nodig. Dus die twee kan je bijna nooit los van elkaar zien. Dat we echt nieuwe dingen moeten doen. En dat doe ik in Zuidoost. En dat doe ik in de gebiedsontwikkeling. En de transformatie, dus echt in die nieuwbouwkant. Waar dus inderdaad heel veel woningen bij worden gebouwd de komende tijd. En dat doe ik inmiddels een paar jaar. En van daaruit ook allerlei duurzame projecten. En de laatste periode dus ook dat we bezig zijn met ook die donut-economie daar wat in te brengen. Oké. En om dat iets tastbaarder te maken, zou je wat voorbeelden kunnen noemen van verduurzaming die plaats heeft gevonden in Zuidoost? Nou ja, Dirk die noemde al een aantal dingen. Dus dat vooral ook in die nieuwbouw en op die kavels en dat alles wat er nieuw gebouwd wordt, dat in ieder geval energie-neutraal wordt gebouwd. Liefst zou je ook nog willen dat energieleverend wordt. Maar dat is meer een oproep aan de politici om dat in hun verkiezingsprogramma's te schrijven, dat zij over 4 jaar... energieleverende nieuwbouw willen hebben, bij wijze van spreken. Zou ik wel voor zijn. Zeg ik als burger trouwens, niet als ambtenaar. Want dat mag ik volgens mij helemaal niet zeggen als ambtenaar. Zit ik nu te bedenken. Wat we dus doen is inderdaad die nieuwbouw. Daarnaast die dingen als de Beng Amsterdam zijn we bezig om in te voeren. Daarnaast ook al die duurzame dingen die we doen. Dat moet natuurlijk in uitvragen terechtkomen en in tenders en dat soort dingen. Dus dat we ook binnen de gemeente ook met de inkoopafdelingen en dergelijke, dat we dat ook structureel gaan doen. En dan hebben we ook een van de voorbeelden, is het masterplan van de ondergrond en de openbare ruimte. Vooral Amstel 3 en zie je een plaatje van een Arenapoort. Je ziet hier ook een plaatje van dat er ontzettend veel in die ondergrond eigenlijk al zit. Zou je niet verwachten in Zuidoost, zou je eerder in de binnenstad verwachten. Daar is het ook heel druk in de ondergrond, maar hier dus ook al. En om allerlei warmtenetten en weet ik wat allemaal aan te kunnen leggen, moet dat er nog bij passen. En daar zijn we ook aan het kijken van, hoe kunnen we daar regie op voeren? Daar is ook een integrale ontwerpmethode voor ontwikkeld de afgelopen jaren. Is ontwikkeld in Zuidoost en wordt nu uitgerold ook in de rest van de stad. Daarbij kijken we ook dus niet alleen naar die kabels en leiding, maar ook van hoe je de biodiversiteit bijvoorbeeld kunt vergroten. En dat er dus ook nog bomen bij kunnen en dat het groen ook versterkt wordt. Dus dat is een voorbeeld wat wij doen. Verder hebben we, omdat we dus met die innovatie ook bezig zijn en met heb je ook wetenschappelijke kennis en dergelijke, is goed om die kennisinstellingen ook naar je toe te halen. Daarvoor hebben we in Zuidoost een Energielab Zuidoost opgezet. Dat is een samenwerking dus ook van het stadsdeel, grond en ontwikkeling en de kennisinstellingen. We hebben dit is van afgelopen jaar, het lab bestaat nu ongeveer 2 jaar. Maar afgelopen jaar hebben er 80 studenten hebben onderzoek gedaan in het stadsdeel Zuidoost. Van verschillende, ook een stuk of 10 masterstudenten hebben we gehad. Die mee hebben geholpen aan dingen uitwerken en doen en dergelijke. Het doel is om die verduurzaming ook te kunnen versnellen, doordat je meer inzichten hebt en dergelijke. En wat we ook, de wetenschap is heel erg gewend ook om subsidies aan te vragen. Dus daar maken we ook dankbaar gebruik van. Dus we hebben vorig jaar 8 subsidies aangevraagd, waarvan er ook 6 ook gehonoreerd zijn. Dus dat betekent al dat geld wordt ook geïnvesteerd in kennis en onderzoek in Zuidoost. Wauw. Dus dat is ook. Even kijken. Ja, een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld, we hebben een groep van 40 studenten van de VU bijvoorbeeld gehad, van sociologie. En die hebben in heel Zuidoost hebben ze rondgekeken van, wat zijn nou de dingen die we daar kunnen doen? Even kijken, hebben we nog meer? Wat ik al zei, van dat je op een andere manier moet gaan aanbesteden en dat ook binnen de gemeente voor elkaar krijgt. Hebben we ook aan verschillende tools bijvoorbeeld gewerkt. Hoe kan je nou circulair uitvragen? Dat is een tool voor ontwikkeld door een student. Kan je dat uitleggen wat dat is, circulair uitvragen? Dat is van hoe moet je nou. Je wil natuurlijk, als je iets aan de markt uitvraagt, dan moet je dat wel kunnen meten. Dus dan wil je wel inderdaad ook allerlei. Uit de theorie haal je allerlei elementen die te maken hebben met circulair bouwen en dergelijke. Ja, wat is dat dan precies? En hoe kan je dat ook meetbaar maken, zodat je dus ook verschillende partijen met elkaar kunt vergelijken voordat je een opdracht aan een partij gunt? Oké. Dus en de opdracht die je gunt aan een partij, dat is wat je dan noemde net de tender, toch? Ja, een tender. Ja. Dat kan een tender zijn. En in de nieuwbouw hebben we het dan over afsprakenbrieven. En er zijn allerlei verschillende termen voor.
Ja, ik moet ze altijd vragen. Hè. Kijk, dat is fijn als ik aan tafel zit. Ik weet soms even veel als de kijker, soms even weinig als de kijker. Dus ik probeer altijd de vragen te stellen, zodat het niet een soort abstract ding wordt waar we over praten, maar voor iedereen begrijpbaar en daardoor ook een inclusief verhaal. Ja. Bedankt. Ik ga even naar Anne. Anne, je bent oprichter van de Groene Hub. Het mooie verhaal waarin je poep omzet naar energie, heb je vaker verteld. En ook oprichten van de donut deals. Ja. Jij gaat me vertellen wat die donuts zijn. Ja, want we hebben al het plaatje van de donut-economie gezien. Hè? Want het woord duurzaamheid is veel gevallen en steeds in relatie tot woningen. Maar duurzaamheid is natuurlijk veel groter. Dat gaat ook over anders met voedsel omgaan, anders met je vervoer omgaan. En ook dingen samen delen, hè? Want dat spaart ook heel veel. Dus ik heb heel erg de insteek vanuit de bewoners. En als je puur met het woord duurzaamheid aankomt en je moet iets aan die huizen doen, dan krijg je heel veel niet voor elkaar. Heel veel bewoners denken dan, ja, zoek het even uit, ik heb wel andere problemen. Kijk, hier wordt het mooi aangegeven. Hier hebben we eigenlijk gezegd van, hoe zorg je dat de binnenkant van de donut, hè, dus dat is alles wat te maken heeft met wat onder het sociale fundament ligt. Iedereen heeft het nodig om water, voedsel, energie, onderwijs, werk enzovoorts te hebben. Heb je dat niet, dan zak je door het putje heen, dan kom je in het midden terecht. En aan de buitenkant, als je daar overheen gaat over die rand, dan zit je het klimaat aan te tasten of de biodiversiteit of te veel stikstof enzovoort. Dus wat wij hebben gezegd is, hoe zorg je dat die buitenkant en die binnenkant in één klap met elkaar verbonden wordt? En doe dat dan ook nog eens met twee partijen. Dus drie issues van de binnenkant pak je. Je doet het met minstens twee partijen en je pakt in ieder geval één issue van de buitenkant. En als je dat doet, dan heb je dus een crisis en een crisis en een crisis. Die combineer je tot één mega kans. En de grap is dat je dan eigenlijk met veel minder middelen veel meer voor elkaar krijgt. Dus dat hebben wij uitgevonden. En we hebben dat ook toegepast. En we hebben nu het instrument maar gewoon aan de wereld gegeven. En het is nu ook letterlijk in het Engels is het filmpje uitgekomen. En dat gaat dus nu wereldwijd samen met Kate Raworth, die de hele economie heeft uitgevonden, die donut-economie. Ja, die kreeg heel vaak te horen, ja, het is allemaal zo abstract, die donut-economie. En door zo'n tool van een donut deal, waarin je dus die binnenkant, hè, de sociale issues en de ecologische issues met elkaar verbindt, ja, dan gebeurt er ineens iets. Hier staat Kate Raworth. Hier zie je die mooie vrouwen die allemaal heel graag aan het naaien wilden. En ja, waarom heet dat dan een donut deal? Omdat we ervan hebben gemaakt, ga nou gordijnen naaien. En gordijnen die houden de warmte binnen. En ze mochten ze eerst voor zichzelf naaien. Dus daarmee ging hun eigen energierekening omlaag. Ja, hier staat hij nog eens een keertje. Hier zie je welke issues we allemaal aan werken aan de binnenkant. En welke issues van de buitenkant. En we deden het met tenminste twee partijen. Nou, en dat is eigenlijk de kern van alle donut deals. Dat je dus echt zegt van ja, we lossen in één klap zoveel problemen op. Hoe leuk is dat? Hoe zorg je ervoor dat je soort van zicht houdt op wat je nodig hebt, welke elementen belangrijk zijn? Want ik neem aan dat die twee elementen ook een soort van klik met elkaar moeten maken. Ja, dat is de grap. Dus je kunt het niet allemaal voorspellen. Er zijn dus toevalligheden die bij elkaar komen en dat je denkt, joh, daar kunnen wij een mooie deal van maken. En dus zo is het gegaan met de eerste 5-6 deals die we nu hebben. We gaan er nog een stuk of 10 bij maken de komende jaar. Maar de grap is dat het inspireert. Er zijn dus andere mensen, initiatieven elders, die denken, ja, maar eigenlijk kunnen wij ook zo'n donut deal maken. Dus je komt op steeds leukere combinaties. En dat zit hem puur in die toevalligheid. Waar ben jij mee bezig? Waar ben jij mee bezig? En samen zien we in één klap van, hé, we gaan dit oplossen. Kijk, hier, dit is een hele leuke, de groen gas uit groente, fruit en etensresten. He, dus je denkt, dat is afval. Ja, dat is afval. Nee, dat is grondstof. Het is je reststromen goed benutten. Zamel dat nou apart in. We betalen nu allemaal heel veel voor ons afval. Maar eigenlijk zou je kunnen zeggen, hoezo? Afval afvoeren, laten we dat gewoon dusdanig goed verwerken en omzetten in groen gas. En dat kunnen we weer zo gebruiken in onze huizen. Je maakt me altijd heel erg nieuwsgierig, hè, om ja? iets meer door te vragen. Maar ja, ja. Wat, word je wakker en denk jij, ja. Ja. Ja, zo zit dat. Zo dit is zit het. Dat. Ja, dit is het. Ja, ja, ja. En dan vertel ik het aan anderen en die komen dan met nog een ingrediënt en dan wordt het steeds leuker. En hoe betrek je al die verschillende
partijen? En vooral ook, hoe zorg je ervoor dat het in het lokale ingebed is? Ja, nou, want kijk, bedoel, ik kan wel van alles bedenken, maar zo werkt het niet. Iemand moet het leuk vinden. Dus ik word juist heel vaak geïnspireerd door mensen die zeggen van... bijvoorbeeld ratten, er is nog zo'n leuke donendeal. Die kan je even laten zien van die ratten. We hadden echt een rattenprobleem, hè, hier in Zuidoost. En dus dat leeft nou echt bij de mensen. Je moet niet bij duurzaamheid beginnen. Je moet beginnen bij van, oh, alsjeblieft die ratten weg. Nou, dat bracht ons bij het idee van waarom hebben we zoveel ratten? Omdat er zoveel troep op straat ligt. Met name dus etensresten. Op het moment dat je die etensresten goed inzamelt... ja, dan hebben die ratten niks meer te vreten. Dus dan komen er ook minder ratten. Ja. En toen hebben we dus een mini-vergister aangeschaft. En daar hebben we ook een deal omheen bedacht. Dus de coöperatie De Groene Hup... die heeft op zijn schoolplein heeft die dus nu een vergistertje staan... Daar kan 50 kilo afval in per dag. Dat is geen afval, dat zijn reststromen. Je moet het vooral niet als afval verkopen, het zijn reststromen. De restaurantjes die naast ons zitten, die komen die reststromen met ons samen inzamelen in die vergister. Daar komt vervolgens 15 kuub gas per dag uit. En dat gaan we dus ook samen opmaken. En daar komt dus geld uit. Dus dan is afval... is ineens geen afval meer. Dat is de grondstof voor groen gas. Je hoeft geen aardgas meer in te kopen. Je kunt gelijk koken op dat groene gas. En we zitten dus met elkaar geld te maken. Hoe leuk is dat? En dit is klein, hè? Dit is klein. Want wij willen uiteindelijk een grote vergister, maar die moet nog komen. Dit was slechts een tussenstap. Wij willen dus voor onze poep... onze riool, die wordt allemaal hop ingezameld vanuit heel Gaasperdam. Komt samen in één dikke buis. Gaat dan helemaal naar Westpoort, 15 kilometer. En wij hebben gezegd van, weet je, het is onze poep. Laten we dat nou gewoon direct, zodra dat in die dikke buis zit... laten we daarachter een mooie vergister neerzetten. Kost wel 18 miljoen, dat is niet weinig. Maar er komt een heleboel gas uit... wat je vervolgens weer in die huizen kan invoeden. Hoe slim is dat? Dus een deal kan iets heel kleins zijn met gordijnen... maar het kan dus ook heel groot, 18 miljoen zijn. En dat doe je dus met meerdere partners. Ja. We zien dit heel vaak met de gemeente, maar ook met woningcorporaties... of met andere bedrijven. Superboeiend. Je bent volgens mij een soort van de meest aparte buurvrouw... als je die zou kunnen hebben. maar wel eentje die je graag naast je wilt houden... want er valt ook nog wat te verdienen. Ja, ja. werk van te maken. Hè? Want dus dat werk maken is ook heel belangrijk. Want waarom zijn zoveel mensen arm in Zuidoost? Omdat ze geen werk hebben en niet passen in de reguliere banen. Dus je moet eigenlijk de zaak omdraaien en kijken... maar wat kan je wel en hoe kunnen we dat organiseren? Ja. Dus we willen ook die werkgelegenheid aanjagen. En dan is hij ook leuk van die hele kleine vergister in Holendrecht... en dan die hele grote die in Gaasperdam komt. En hebben we nog daartussenin hebben we de biovergister bij de Johan Cruijff Arena... Ja. Vanuit Coforce ook, waar je ook al bij verbonden bent. En daar zit inderdaad die koppeling ook met die werkgelegenheid. De ondernemer die dit heeft neergezet, die heeft er ook expliciet voor gekozen... om te zeggen van, we gaan hier ook 6 mensen elk jaar aan het werk zetten. Mooi. Dat betekent iets voor de techniek van die biovergister. Dus die biovergister wordt wat groter... of wat duurder, zeg maar. En je gaat daar dus mensen echt opleiden. Dat wordt dan samen gedaan met Pantar. En dat is ook wat duurder. Dus die business case krijg je niet helemaal rond. En die business case hebben we nu rondgekregen... door daar weer een bedrijf ook uit Zuidoost te halen... die een grote opdracht van de gemeente Amsterdam doet. En die zegt van, nou, dan willen wij dan met ons sociale programma... dat wij die onrendabele top weer afhechten. Het gaat hem om de slimme deals en de stukken van elkaar vastknopen. Als het goed is, hebben we een filmpje waar we even naar kunnen kijken. Heb ik dat juist? Kijk even. Ja, ik geloof het. Ja? Gaan we even kijken. Maar meer donutdeals en grotere ambities in Gaasperdam. Wie moet dat managen en hoe? Hier heeft een flinke subsidie geleid tot meerdere opdrachten vanuit de gemeente. En daar is Anne Stijkel heel blij mee. Nou ja, we hebben voor 2 jaar geld gekregen. En dan kun je zeggen dankjewel en val ons verder niet lastig. Maar je kunt ook zeggen, hoe gaan we het zoveel mogelijk samen doen? En hier wordt dat heel mooi uitgedrukt. Wij willen het natuurlijk met de 33.000 bewoners, maar we willen het vooral met allemaal mooie partners. Hier staat de gemeente. Als je kijkt met hoeveel verschillende mensen van de gemeente wij aan het werk zijn, met al die verschillende afdelingen. Of het nou afval en grondstoffen is, of ontwikkelbuurten, of duurzaamheid. Overal vinden we een thuis
En gaan we het dus samen doen. Je vertelt het heel mooi. Altijd wel. Ik vind het boeiend. Ja, ik vind het altijd leuk om te kijken waar je nu mee bezig bent. En ook omdat ik gewoon weet dat er heel veel mensen aan meedoen. Dus het is niet iets met één persoon die in zijn eentje allerlei ideeën heeft. Maar altijd samen naar de overkant. En voor een betere samenleving. Vind ik super tof. Dank je wel. We gaan naar Liongo van Liongo Architecture. En ook jij houdt je bezig met sociaal-maatschappelijke impact van stedelijk ontwerp. Even benieuwd, als je dit zo hoort, hè, wat net is verteld. Hoe kijk jij daarna vanuit jouw functie en achtergrond? Ja, het is heel belangrijk dat we... dat we daarmee bezig zijn. Maar het is ook heel belangrijk dat we de mensen bereiken. En dat is heel belangrijk. Laat zeggen, als we die energietransitie willen bereiken, als we die doelstellingen willen bereiken, dan moet je dus de hele gemeenschap bereiken. En moet het niet iets zijn van een groep enthousiastelingen, maar moet je zoveel mogelijk mensen bereiken met om mensen weer dichter bij de natuur te brengen eigenlijk. Eigenlijk wat er gebeurd is dat we steeds verder van de natuur af zijn geraakt. En laat zeggen, het alle mensen bereiken, dat is een thema waar ik heel veel mee bezig ben in mijn vak als architect, maar ook in de stedenbouw, hè, van de gebiedsontwikkeling. Van hoe zorg je nou dat je weet voor wie je het aan het doen bent. Maar als je wil dat mensen op een duurzamere manier gaan leven, dan moet je weten waar ze nu staan en wat hun prioriteiten zijn. En hoe krijg je ze waar je ze zou willen hebben? Maar ook heel praktisch. Laat zeggen, theoretisch en rekenkundig is een gebalanceerde ventilatie in ons huis. Dus dit betekent alle ramen dicht en dat het allemaal mechanisch gebeurt. Is energetisch het beste, hè, omdat je met warmteterugwinning, et cetera. Maar we willen bijna allemaal een raampje openzetten als we met sterke kruiden gekookt hebben. Want onze afschuigkap mag je niet, er zit geen motor op, omdat die onderdeel is van die gebalanceerde ventilatie. Dus dan op papier ben je dan super duurzaam, maar in de praktijk niet. Het was van de week volgens mij in het nieuws, of vorige week, hoeveel extra kosten de scholen maken op dit moment aan hun energierekening, omdat hun een ventilatiesysteem niet werkt en ze de ramen openzetten. Dus het is niet alleen op papier duurzaamheid behalen, want dat is het gevaar van allerlei normen en checklist en et cetera. Maar echt in de, ik wil bijna zeggen, in de DNA van de mensen. Duurzaamheid, en dat is een duur woord, maar gewoon weer dichter bij de natuur. He, ik bedoel, ik moest denken, er werden nu voorbeelden genoemd, maar vroeger bij mijn oma, die maakte pang boyo. Dat is met oud brood inzamelen en in plaats van meel met dat brood een taart maken. Dus dat is ook duurzaamheid. En ik denk dat je met dat soort voorbeelden, dat je dicht bij de mensen van Zuidoost, van dingen die ze kennen, het daar brengen. Het thee drinken uit een jampotje was armoede, maar was ook duurzaam. Want je hoefde geen glazen te kopen. Maar het gaat om dat weer dichter bij de mensen te brengen. Van waar staan de mensen en hoe kan je ze ook vanuit hun eigen culturele achtergrond brengen naar een meer duurzaam samenleving. Ik hoor niet zozeer een soort van tegenstelling op elkaar, maar ik hoor wel een soort aanvulling. Horen jullie dat ook? Hoe luister jij naar wat Liongo zegt? Ja, ik ben het er helemaal mee eens. We hebben ook in Rijgersbos hebben we een project waar we woningen opknappen voor de bewoners daar. En dat is bestaande bouw. En daar hebben we een demowoning gemaakt. En op dit moment is de TU Delft ook bezig om daar onderzoek te doen naar hoe wordt dat huis nou gebruikt. En daar zie je, nou ja, ik denk dat straks Baudin daar wat meer over zal vertellen. Maar dat is wel interessant dat je dus inderdaad juist kijkt van, hey, als dat op een andere manier gebruikt wordt, moeten we dus het ontwerp aanpassen voordat we die 288 andere woningen gaan opknappen. Dus daar ben ik het helemaal mee eens, inderdaad. En een van de dingen die als vraag ook op mijn lijstje binnenkomt, is hoe jullie het sociaal fundament in verduurzaamheid betrekken. Wat zegt dat? Wat betekent dat? Nou, ik lees het op, hoor. Maar ik ben af en toe gewoon een leek en denk ik van, maar wat zeg ik eigenlijk zelf? Nee, maar dat is, kijk, als je geen het sociale fundament, dat betekent het met de mensen. Ja. En zonder de mensen heb je geen duurzaamheid.
Dus het is niet het een of het ander. Het is niet de ene cirkel of de andere cirkel. Kijk, als je de mensen niet betrekt, dan heb je het niet. Maar je hebt het ook nog eens over de mens in zijn natuurlijke zijn. Hè? Want je hebt het over koken, je hebt het over... Hè, dus... Het gaat over die basale dingen. Het gaat ook over de auto. Het gaat ook, we willen de mensen uit de auto. Maar als ik 3 kwartier doe over mijn huis naar mijn werk... Met het openbaar vervoer tot 1 uur en 1 kwartier, afhankelijk van hoe druk het is. En met de auto duurt het 1 kwartier. En als er heel veel file staat, 1.5 uur. Dan moet je daar ook over kunnen hebben. En dan moet je dat verbeteren. Maar er zijn ook mensen die hebben een dubbele baan. En die kunnen alleen met de auto van de ene baan naar de andere. Anders lukt het niet snel genoeg. Dus ook daar moet je naar kijken. Voor heel veel mensen is een elektrische auto onbetaalbaar. Dus ook daar moet je naar kijken. Dus we moeten heel erg oppassen. En dat is het sociale van het verhaal. Dat dat hele duurzaamheidsverhaal niet een verhaal wordt uit een bubbel van wetenschappers en mensen die het heel goed hebben en de luxe hebben om daarover na te denken. Want als mijn uitdaging is morgen weer eten op tafel te krijgen, dan heb ik een hele andere prioriteit dan 2050. Ja, en toch moet het ergens beginnen. Ja, Toch moet je ergens een stap maken. Wat Anne ook doet, het is een stap in een bepaalde richting. Niets doen en alleen maar rekening houden, daar kom je ook niet verder mee. Nee. Maar iets doen en dan in je eigen bubbel verkeer is ook niet de oplossing. Hoe zorg je ervoor, want we zijn nu even de deal aan het maken hier aan tafel. We hebben de kritische blik, de practitioner en de gemeente hebben we bij elkaar. Hoe brengen we dit dan samen? Nou, het is denk ik de kunst om niet te denken in één oplossing, maar in een veelvoud van oplossingen. En dat betekent dus, hou je bezig met hele grote zonnepanelen en warmtenetten. En hou je tegelijkertijd met het kleine quick niks bezig. Hè? Gewoon mensen bewust maken van een graadje lager wat dat doet. Of een gordijn dichttrekken enzovoorts. Dus ik vind het zo belangrijk dat je per groep kijkt van wat is hier wijsheid. En daar kom je maar op één manier achter. Door met die verschillende groepen in gesprek te gaan. En te kijken wat is hier nodig. Want de oplossingen zijn er. Alleen de oplossing en het probleem die moeten meer bij elkaar gebracht worden. Dus ik ben heel erg gelaagd altijd in mijn denken en in het aanreiken van oplossingen. Ik denk dat het het een en het ander is. Maar ik word nu een mooi voorbeeld genoemd. Hè? Een graadje lager. Leg dat uit aan iemand die oorspronkelijk uit Curaçao komt, of uit Suriname, of uit Ghana. Hè? Maar als je dan weer terug naar de wetenschap gaat, dan is een graadje minder koelen in de zomer levert je veel meer op dan een graadje minder verwarmen in de winter. Ja. Dus je moet het allebei meenemen. Kijk, voor velen is het ontberingen en nog een extra tuin. Maar het comfortabel voelen en het goed kunnen nadenken en goed kunnen produceren, dat levert ook iets op. Dus we moeten niet te veel aandacht voor dat soort kleine. Dus de airco is ook, en om even voor te gaan op die airco en hoe pragmatisch de dingen zijn. Ik zag heel vaak een emmer onder de airco in het Caribisch gebied. En dat heeft mij geïnspireerd om te zeggen voor de airco van het ziekenhuis van Curaçao. We kunnen al dat condenswater opvangen en dat gebruiken om de tuinen rondom het ziekenhuis te irrigeren. Dus dat is een heel simpel idee van een emmer die onder een airco staat. En vervolgens maak je 2 bassins van 15 kuub, waar iedere dag 30 kuub water in gaat. En het gaat om op die manier slim te zijn. En zonder hele complexe technologie toe te passen, die ook heel makkelijk kan falen. Maar dus terug naar de basis, terug naar de natuur. Hoe werkt de natuur en hoe kan ik daarmee zorgen dat ik tot minder last ben voor de natuur zelf? Kijk, ik wil ook graag een beetje de zaal erbij betrekken, want ik ben heel benieuwd hoe mensen daarover denken. Maar mijn zoon, hartje winter, storm buiten, loopt gewoon in zijn boxershort door het huis, want het is bij ons denk ik wel 23 graden. geboren en getogen in Amsterdam-Zuidoost. Maar wel dat soort van onze natuur en cultuur in zijn bloed stromend. Maar ook onwetendheid. Ik denk dat hij niet weet dat als ik zou zeggen, jij betaalt er extra voor, dan loopt hij denk ik met een winterjas in de woonkamer. Het is ook onwetendheid, is een onderdeel van het niet kunnen veranderen van jouw culturele perspectief en op de manier van hoe jij gewend bent te leven.
Maar dat zeg ik maar met mijn onwetendheid. Ik ben even benieuwd of de mensen in de zaal daar ook vragen over hebben. En het mag. Het is een stilte in de zaal, ja. Cultureel, het is ook een stukje, als je het zo wil noemen, opvoeden. Dat zeggen, het is ook dat je je beseft wat de consequenties zijn van je keuzes. En dan natuurlijk moet je als mens vrij blijven om je keuzes te maken. En daarom gaf ik dat tegenvoorbeeld van, je kan zeggen van, nou, oké, in de winter dan maar een graadje warmer stoken, maar in de zomer zet ik geen airco aan mijn huis. Ja. En dan maar met een ventilator die paar warme nachten doorkomen. Hè, dus het is niet het een of het ander, het is het een en het ander. Ja, en ook dat er een groot verschil is tussen de mensen. Hè. De een wil het heel graag warm hebben, de ander wil heel graag vlees eten. Maar bijvoorbeeld vlees eten heeft een hele grote voetafdruk. Dus, maar als je heel erg van vlees eten houdt, ja, blijf alsjeblieft vlees eten, maar ga dan misschien niet vliegen. He, dus dat je daarin ook je persoonlijke voorkeur mag houden. Maar ja, bewustwording is dan wel heel belangrijk. Ik voel me zo schuldig. Je noemt echt een aantal dingen. Je doet van, alles. Je doet alles. Ja. Alles, alles. Ja, vreselijk. Haal mij weg. Ja, dat is het een oplossing. Ja, dat is het. Ja. Nou, ik zie nog geen vragen in de zaal. Maar als je iets wilt weten, steek gewoon gerust je hand op. Dan blijven we een beetje in de flow en dan betrekken we mensen erbij. Ja, ik blijf het nog steeds een interessant onderwerp vinden. Je loopt tegen een aantal dingen aan, denk ik. Eén is, ik heb gehoord over bedragen die best wel aan de hoge kant zijn. Hè? Financiële dekking die je niet helemaal rond zou kunnen krijgen. Of in ieder geval waar je wat voor moet doen om dat voor elkaar te krijgen. Het gaat over praktische zaken. Oud bouwen, vernieuwen, zorgen dat Wat niet goed is uit het verleden, enigszins gerenoveerd kan worden, geupgraded kan worden. En dan ook nog eens de menselijke maat. Hoe krijg je mensen mee die in hun van dag tot dag andere dingen aan hun hoofd hebben en zich misschien nog niet helemaal bezighouden met die ozonlaag. Misschien zelfs wel vieren dat we nooit meer een strenge winter hebben gehad en ze denken, het gaat de goede kant op. dat kan allemaal. En het informeren van die mensen is denk ik wel een hele belangrijke. Ik zie een vraag in de zaal. Er komt iemand aan met een microfoon. Ja, ik vroeg me af of er hier misschien ook een samenwerking zou kunnen zijn met het onderwijs. Ja, zeker. Ik ben zo blij dat je dat bruggetje noemt. Hè? Want ik dacht ook, het woord onderwijs en sowieso trainingen, dat is nog niet genoemd. Terwijl er valt heel veel nog op te leiden. Hè? We hebben het woord bewustwording wel genoemd. Maar ik merk hoe belangrijk het is. Dat er staan heel veel mensen buiten spel. En op het moment dat je die gewoon mee laat spelen, mee laat leren en er dus ook vervolgens werk van kunnen gaan maken. Dus dan hebben we het nog niet eens over alle formele onderwijs, maar juist ook op het informele onderwijs is heel veel nog te doen. Dus dat is echt het sociaal fundament, hè, waarvan ik echt voel van ja, daar is juist in Zuidoost nog een heel grote stap te maken. We zijn natuurlijk wel in Zuidoost ook bezig met rondom die biovergister bij de Johan Cruijff Arena. Daar is bijvoorbeeld de HVA betrokken. Dus daar gaan studenten ook dingen doen. Het is ook de bedoeling dat daar excursies naartoe worden gedaan met lagere scholen en dergelijke ook. Want ik weet, komt u bij een school vandaan of zit u in het onderwijs? Of? De microfoon komt eraan, ja. Nee, ik woon gewoon in de wijk en ik heb niks met het onderwijs te maken. Maar ik denk, heel veel dingen gaan over opvoeding, over cultuur. Maar ik denk, alle kinderen zitten op school. Ja. Dingen als vervuiling op straat, ratten, waar we het net over hadden, voedsel. Dingen als vlees eten of niet. Dat zijn allemaal dingen, die kan je ook in lessen op school, kan je kinderen daarmee ook een stukje kennis bijbrengen. Ja. Ik zit te denken, we hebben ook een masterplan Zuidoost. Dus dat er door allerlei sociale partners en de gemeente en iedereen eromheen 20 jaar lang ook wordt geïnvesteerd in de buurt om dat op te krikken. En ik weet dat collega van Dirk, Tanja is dat. Zij is ook heel erg voor juist die jeugd en die jeugd erbij betrekken. En hoe kunnen we het voor hen beter maken? En daar is inderdaad, neem ik aan, ook het onderwijs bij betrokken, toch Dirk? Zeker weten. Ja.
Dus dat... Nee, en wij zijn ook met het ROC bezig. Hè? Dus voordat ze een startkwalificatie hebben, maar eigenlijk al buiten de boot zijn gevallen. Die proberen we eigenlijk nu ook nog praktijkonderwijs te geven. We zijn met het technasium in gesprek. Juist om gewoon ook die nieuwsgierigheid wakker te maken. Van, goh, het is wel jullie toekomst. Dus hoe kun je er met elkaar wat mooiers van maken? Ja. Nou, ik heb een vraag ook voor Leongo om dit stuk af te sluiten. En dan gaan we even naar, weer naar een filmpje kijken. Een van mijn kinderen, een aantal jaren geleden, die was bezig met afvallen voor zijn gezondheid. En toen kwamen ze met de schijf van 5. En op de schijf van 5 zaten over het algemeen ingrediënten die wij nooit gebruikten. Dus het was voor ons makkelijk, dat doen we niet. maar ik vroeg me wel af van waarom niet een pakket creëren voor iemand van mijn afkomst, Surinaams, Arubaans, die we direct kunnen implementeren, waardoor ik iets kan eten wat ik ken, maar op een manier dat het beter is voor mij en mijn kind. En ik denk dat het een klein beetje ook is wat jij zelf ook aangaf, hè, van hoe maak je het voor de mensen direct implementeerbaar in hun leven nu. Heb jij een aantal concrete voorbeelden van culturele aspecten die wel een oplossing hebben? Laten we beginnen even te reageren op kinderen en school. En kijk, het schoolgebouw zelf kan ook opvoeden. Zorg dat we hele mooie scholen maken. Zeker hier in Zuidoost. Zorg dat de kinderen trots kunnen zijn op het schoolgebouw en het plein voor het school. Want als je trots bent op een gebouw en een gebied of een ruimte, zal je het ook veel minder snel vervuilen. Dus in die zin heeft de architectuur ook in het masterplan Zuidoost, zou dat veel sterker naar voren kunnen gebracht worden. Hoe zorgen we dat er gebouwen komen in Zuidoost waar de mensen van Zuidoost trots op zijn? En zeker de kinderen. Dus een schoolgebouw is behalve een plek waar je onderwijs krijgt, is het ook een plek waar je trots op kan zijn en waar je je mee kan identificeren. Zeker als je uit een sociaal-economisch uitdagende positie komt, dan kan die school daar ook een hele rol. Niet dat architectuur alles beter maakt, maar het kan wel helpen. En om jouw vraag, kijk. Als we goed kijken naar, waar veel mensen met een Caribische achtergrond, hè, of met mensen die in Zuidoost wonen, in de oorsprong zaten we veel dichter bij de natuur. We leefden veel dichter bij de natuur. Maar wat is het ideaal wat ons ook in onze, laat zeggen, als je het zo mag noemen, je moederland, je vaderland is voorgeschoteld, is de ontwikkeling van het Westen. Dus wij idealiseren nog steeds allerlei aspecten die men misschien ondertussen nu realiseert men hier in het Westen van, oh shit, maar hoe wij met de aarde omgingen, dat was helemaal niet zo goed. Heel concreet maken, 30 jaar geleden, als jij als migrant in Nederland jouw achtertuin gebruikte als moestuin, was je asociaal. En nu is het hip. Ja, en dat is de realiteit. En dat is de, dus in plaats van dat we toen leerden van die mensen die nog dicht bij de natuur waren en geen gazonnetje maakten, maar iets maakten waar je gebruik van kon maken, werden ze daarvoor afgestraft. Dus het is in die zin dat je weer gaat kijken van oké, waar liggen mijn roots? En niet alleen mijn roots als iemand met een migratieachtergrond, maar waar liggen onze roots? We zijn onderdeel van de natuur. Wij zijn onderdeel van de ecologie. Dus je kan het hebben over bang en dan weer over natuur inclusief. Maar ik heb het liever over de ecologie. En hoe kunnen we zorgen dat wij als mens, als onderdeel van die ecologie, zorgen dat die ecologie in balans blijft of beter in balans komt. En op basis daarvan al je keuzes maken. Ook architectonische keuzes. Dus in die zin kunnen wij best, let's zeggen, is het heel belangrijk om te kijken van oké, wat zijn dingen die voor mij prettig voelen en hoe kan ik, zijn die al duurzaam of hoe kan ik die duurzaam maken? En dat geldt bijvoorbeeld bij eten, hè, dat kan je ook met kleine aanpassingen. Ik ben met Surinaamse roots vegetarisch vlees laten eten en ze hadden het niet door. Maar ze waren er in principe heel erg tegen. En toen heb ik 2 gerechten gemaakt, zogenaamd. Deze is met vlees en deze zonder. En ze hebben het gegeten. En dus het vraagt ook om creativiteit. En, ja.
Dank je wel voor een goed antwoord en een super afsluiter voor dit onderdeel. Ja. Wij gaan even naar een filmpje kijken over de donut-economie. En dan komen we terug met een paar nieuwe mensen aan tafel, maar hetzelfde gesprek. Maar jouw innerlijke, je ikigai, dat maakt wie je eigenlijk bent. Leven lang leren is een andere donut deal. En daar komt van alles uit voort. Die cursus is voor om ja, even jezelf meer beter te leren kennen. En om te gaan kijken van wat zou je wel willen doen. Big man, what's up? I need a second chance in life. So I think this is my second chance to really prove myself and do something great in the society. My own energy to do things for people. Mensen helpen. En hoe? Nou, ik ben sowieso kok. Mijn eigen bedrijf gehad op Bonaire. Ik ben ook heel erg ziek geworden. Heel lang niet buiten kunnen, niks kunnen doen. Dus ja, ben ik eigenlijk... Ik was wel in die jam en pudding. Maar ben ik natuurlijk in die gat gevallen. Daar vond ik niet fijn om in te zitten. Dan wil ik zo graag mogelijk, zo snel mogelijk uit. Ook met leven lang leren heb ik ook verteld dat mijn idee was. Van voedselbankpakket naar voedselbankbanket. Mooi. Anna, zou je eventjes kunnen reageren op het filmpje en ook een beetje meer informatie kunnen geven? Ja, nou dit is een van onze toppers natuurlijk, hè, Nancy. Wat ik zo heel leuk vind, is zij komt dus van ver, hè, niet alleen uit Bonaire, maar ook dus is diep in het gat gevallen. Ze kent het leven binnen de ring, zullen we maar zeggen, met een goed fundament en ondertussen niet de aarde aantasten. Maar dus die cursus heeft haar heel erg geholpen om weer te weten van wie ben ik en wat kan ik bijdragen. En nou, daar komt ook een stukje gezond zelfbewustzijn bij. Van waarom doe ik allemaal goede dingen, maar moet ik dat onbetaald doen? En waarom zitten andere mensen op een plek waarvan je eigenlijk denkt het zijn bullshitbanen? Dus daar komt ook wel een gezonde boosheid, heilige verontwaardiging op. Van de wereld zit ongelijk in elkaar. En daarom vinden wij de democratische transitie zo ongelooflijk belangrijk om die mee te nemen. Dat het spel eerlijker gespeeld gaat worden. En in termen van de circulaire economie zou je kunnen zeggen, we komen uit de lineaire economie. Ik heb het woord afval al een paar keer genoemd. Maar op het moment dat er geen afval meer bestaat, want dat is typisch lineaire economie gedachte. Maar als je zegt, alles is circulair, dan is er geen afval. Nee. Want dan wordt alles weer geüpcycled. Alles heeft zijn waarde en zijn doel. Precies, precies. Okay. Nou, en daar refereert zij aan. En wat ik zo mooi vind, is dat donut-economie en donut-deals zijn dus door wie ook maar heel simpel uit te leggen. Je voelt gelijk waar je zit. Oké. Okay. Anoushka, binnen de verschillende projecten in Zuidoost, ben ik benieuwd waar jij de verbinding ziet tussen duurzaamheid en de sociale duurzaamheid, waar ook Dirk het over had. Ja, vanuit waar wij komen, zeg maar, zijn we vooral heel erg bezig met die duurzaamheid. En proberen we dus nu inderdaad ook die sociale componenten daar steeds meer in te brengen. Terwijl Anna inderdaad begint eigenlijk bij het sociale en dan komt het duurzame er op een gegeven moment ook in. Ja, zoals bijvoorbeeld bij zo'n biovergister is dat dan zo'n stukje waar je dus die beide kanten inderdaad ziet. Maar ja, dat is natuurlijk ook niet een initiatief van de gemeente, maar wij maken het alleen mogelijk. En wij doen onze bijdrage daar ook in. Waar we bijvoorbeeld ook mee bezig zijn, is ook een initiatief, dat is de Community Land Trust in de H-buurt. Dat is ook zoiets van, ja, hoe maak je dat nou mogelijk als gemeente? Eigenlijk iedereen wil dat de mensen die in de buurt wonen, dat die daar kunnen blijven wonen en dat ze een normale prijs voor hun betaalbaar kunnen wonen, zeg maar. En dat ze daar ook allerlei bedrijvigheid omheen hebben. En dat die bedrijvigheid ook is van de buurt en voor de buurt. En dan is het in onze gemeentelijke systemen gewoon lastig om dat ook echt van de grond te krijgen. Ja. Dus dan is de puzzel aan Dirk en aan mij en aan mijn collega's van de gemeente van, ja, hoe krijgen we dit voor elkaar? En soms ook lastig uitleggen. Hetzelfde heb ik met het voedselbos in Zuidoost. Dat is ook een heel interessante. Daar heb je ook het sociale component en de klimaatadaptatiekant, zeg maar. Dus dat je veel meer naar die biodiversiteit gaat werken. Nou, dat is een heel sympathiek project. Iedereen die wil dit.
Ja. Maar in de gemeentelijke structuren en hoe het werkt en hoe alle contracten in elkaar zitten en dergelijke, is dat binnen de gemeente soms een heel gevecht. Omdat eigenlijk wat heel logisch is, om dat dus ook voor elkaar te krijgen. En hoe zorg je ervoor dat binnen jouw functie, dat je dat toch zonder eigenlijk de lastige persoon zijn die iedere keer loopt te botsen, dat je toch dat meeneemt en zorgt dat het geleidelijk aan wel als een geheel samen gaat bewegen. Hoe doe je dat? Ja, dat is vooral verbinden. Nee, wat Anna natuurlijk ook doet en wat Baudin ook doet en wat jij waarschijnlijk ook doet. Het is verbinden en je verdiepen in de ander en kijken van hoe krijg ik die processen wel bij elkaar? En het is ook, soms heeft het ook gewoon te maken met ego's en met mensen die gewoon botsen. En dan ben je gewoon bemiddelaar ertussen om te zorgen dat de dingen wel voor elkaar komen. Ja, jullie blijven makelaars voor de deals. Mooi om te horen. Dat is inderdaad intern en extern. Nou, we hebben ook weer nieuwe mensen aan tafel. Baudin, ook al eerder met mij aan tafel gezeten van Stichting Woon. En jij begeleidt bewoners in de energietransitie. Daar hebben we het heel vaak over gehad. En ook inhoudelijk super verruimend om te horen wat je allemaal doet, maar ook wat er allemaal nog voor nodig is. Hoe verhoud jij je binnen je werk tegen dit gesprek aan eigenlijk? Ja, wij werken natuurlijk met heel veel mensen uit de buurt. Ik ondersteun mensen in de buurt, maar mensen moeten het zelf doen. Hè? Mm. Uiteindelijk moeten ze zelf duurzaam worden. Dat kan ik niet voor ze doen. Dus in die zin is het faciliteren. Zorgen dat het kan gebeuren. Zorgen dat mensen bij elkaar komen, dat mensen erover praten. En dat je ze af en toe ook middelen geeft. Er werd net gesproken over, nou, betrek je ook het onderwijs erbij. Ik ben nu met het ROC bezig van Amsterdam met twee projecten. We gaan een virtual reality omgeving maken om ventilatie en verwarming zichtbaar te maken. In kleuren, dat mensen kunnen zien hoe dat werkt, hoe die luchtstromen werken en hoe dat eruit ziet. Zodat je ook een gevoel daarbij krijgt. En we zijn bezig, we hebben een rekentool ontwikkeld binnen Woon om te laten zien wat het verschil is voor eigenaar, bewoners en voor huurders van particulier en corporatie om de overstap te maken van gas naar andere soorten van warmte. En die rekentool die wordt nu ook uitgewerkt door het ROC. Dus we betrekken ze er ook bij. En we merken dan dat ze het ook leuk vinden om naar Zuidoost te komen. Ze zijn ook in de demowoning gezien, waar je hier foto's van ziet. Dit zijn thermische foto's trouwens, dus hier zie je de warmte en de koude. En dan zie je in één keer dat deze jongeren, gemeene vraag waar ik dan mee gestart ben van wie woont er op zichzelf en wie betaalt zijn eigen gasrekening? Nou, en dan zie je dat er maar twee zijn in een hele groep. En dan wordt het al wat zo van, oké, waar gaan we naartoe? Hè? Waar gaan we heen? En in één keer zie je ze dan in één keer nadenken van, wacht eventjes, maar het gaat dus wel ergens over. Het gaat dus over onze kwaliteit van leven. Ja. Ook. Ja. Dus dat doe ik met die studenten. Dat doe ik ook met de studenten van de TU Delft, die op het ogenblik aan het logeren zijn in een modelwoning. En het hangt vol met instrumenten om te meten, om te kijken van wat hij precies doet. Dat doen we met het AMS-instituut enzovoort. Dus dat onderwijs speelt daar een belangrijke rol in. Maar vooral het onderwijs in contact brengen met mensen, zodat die werelden elkaar inspireren. Ja, die werelden hebben natuurlijk een brede setting aan tafel. Dus ik wil eigenlijk Jacqueline al eerder in het gesprek betrekken. Want jij bent ook vanuit Southeast United echt gewoon bezig met de buurt. Kan je iets vertellen over het project, wat het inhoudt en wat dat toevoegt in dit gesprek? Ja, ik ben een vrijwilliger bij Zuidoost United, de voetbalvereniging hier vlakbij bij Belmen Sportpark. En wij zijn nu al, toevallig zocht ik het even of niet, hoe lang zijn we er eigenlijk mee bezig? Is het nu al 5 jaar dat we dit project hebben. En wat we doen is dat we een samenwerking hebben met HelloFresh. Maar wij hebben de boxen die zij normaal naar hun klant brengen, die dus niet afgeleverd kunnen worden omdat iemand er niet is of op vakantie is. Die halen wij op, die krijgen wij van ze, omdat normaal zou dat vernietigd worden. Die halen wij op bij hun en die brengen we naar de club. En dan kijken wat erin zit en dan gaan we koken voor de buurt. En dan de kinderen op de club die kunnen na trainen, kunnen ze eten bij ons. Maar ook de mensen uit de buurt zijn welkom. Dus dan heb je een win-win situatie. Het eten wordt niet vernietigd. Mensen kunnen gezellig samen eten. En
Wij zijn ook blij. En ben ik ook benieuwd naar, zijn de mensen die aanschuiven zich ook bewust van het feit welke stappen er genomen zijn zodat zij kunnen eten? Niet altijd. We proberen het wel zoveel mogelijk, ik wou zeggen promoten, te vertellen. Maar niet iedereen weet het. En dat is wel iets waar we wel stappen in willen zetten om ook niet alleen de buurt, maar ook de ouders. Want er zijn veel kinderen die bij ons aanschuiven met hun ouders. Dat zij weten waar het eten vandaan komt. Maar ook dus een stuk bewustwording en ook dat mee kunnen nemen naar huis eigenlijk. En dus ook dat in hun eigen het gezin kunnen toepassen. Om te zien van, hey, dat is dus de stappen die gezet worden. En hoe kunnen wij daar zelf ook een steentje aan bijdragen. Ja, en Baudin, voor de uitzending vertelde je mij over dat je in de flats stationeren was. Kan je er even iets over vertellen? Want ik denk dat dat wel raakt met van hoeveel je eigenlijk zou moeten doen om de boodschap zo dicht mogelijk bij de gewenste doelgroep te kunnen krijgen. Ik heb daar Anoushka in medeplichtig gemaakt, moet ik zeggen. Maar op een gegeven moment steeg de gasprijs. Hè. Onze gasprijs is gestegen van 79 cent naar 2,10 euro. Dat is een enorme klap. Voor mensen die op gas stoken nog, betekent dat echt wel een flinke aderlating. Tot mijn verbazing ook, is de warmteprijs van ons warmtenet meegestegen. Terwijl dat feitelijk restwarmte is. Dus daar heb ik nog wel wat vragen over, maar die stel ik vooral bij Vattenfall. Maar wat we toen gedaan hebben, is we hebben gezegd van, ja, moeten we dit aan mensen gaan vertellen? Moeten mensen bewust maken? Dus ik ben onder andere, Mike Brandjes kennen jullie ook, hè, van Hart voor de K-buurt. Die heb ik gebeld. Ik zeg van, kunnen we bij jou in de flats eens een keer een actie doen? We hebben bij Florijn zijn we geweest. We gaan starten nu bij Hakvoort en Huygensbosch. We zijn bij andere complexen geweest om mensen bewust te maken dat er een energiecoachproject is, dat ze ondersteuning kunnen krijgen bij het verbeteren van hun energieverbruik. Dus het zuiniger worden. We hebben in de ene flat hebben we radiatorfolie uitgedeeld. In de andere flat hebben we waterbesparende douchekoppen uitgedeeld. Enzovoorts, enzovoorts. Dus we hebben ze ook echt wat gegeven. En er zijn heel veel energiecoachgesprek aanvragen uitgekomen. Best veel bezoeken. Ik denk dat we een conversie hebben van zo'n bijna 20%. Dus dat is echt heel hoog. Vooral juist omdat we mensen persoonlijk hebben aangesproken. Maar later hoorde ik van mijn collega Kelly, die dit energiecoachproject doet, dat ze zei van, ja, weet u nog dat ik u in de portiek heb aangesproken? Terwijl ze er helemaal niet bij was. Maar dus dat hele persoonlijke, dat hele directe mensen, met mensen dat contact maken, en dan zelf laten ontdekken dat ze dat er wat te verbeteren valt. Ja. Want ik kan het ze wel vertellen, maar dat blijft niet hangen. Ze moeten een haakje hebben om zelf te ontdekken van, hey, ik ben bij machte om zelf iets te doen. Ja. Want wat wij merken, juist in delen van de Bijlmer voornamelijk, is dat mensen ook wel een stukje gelatenheid hebben van, ja, dit overkomt me. Ja, ik voel niet dat ik iets zelf kan doen. Terwijl ze juist heel veel zelf kunnen doen. Maar ze moeten het even zien. Ja. En ik was ook even benieuwd, hè, Jacqueline. Heb je het gevoel dat de portemonnee, dus het een financiële voordeel halen in iets, misschien een startpunt kan zijn voor een gesprek met mensen die er wat verder vanaf staan? Weet ik niet. Nou ja, misschien wel, want je... want in principe als zij bij ons kunnen eten, en het is gratis, levert het hun natuurlijk wat op, want ze hoeven dan geen boodschappen te doen. Dat zou absoluut mogelijk zijn. Oké. Okay. Ja. Wij halen eventjes een paar seconden stilte, want we gaan bij AT5 eruit. Ik wil alle kijkers bij AT5 bedanken. En ik hoop dat jullie hebben genoten. Maar ook zijn opgestoken van heel veel informatie die vandaag gedeeld is. Blijf ons volgen. We zijn sowieso 3 maart en 9 maart zijn we terug. Met hetzelfde onderwerp, maar vanuit weer nieuwe invalshoeken, nieuwe mensen die meepraten. En dus ook weer nieuwe kennis wat met ons wordt gedeeld. Dankjewel en een fijne avond.
We zijn weer terug. We moesten er even uit voor AT5. Maar we zijn nog steeds met mensen in de Zoom die via de Mentimeter hun vragen kunnen stellen. Mensen hier in de zaal en onze gasten aan tafel. Ik vuurde net een vraag af op Jacqueline van ja, het financiële deel. Maar ik stel de vraag omdat ik zoiets heb van waar start je in het gesprek? Start je het vanuit het abstracte? De ozonlaag en ik heb ooit een keer met iemand gesproken die begon over asfalt dat ging smelten. En ik had zoiets van, wow, misschien moeten we helemaal niet besparen. Misschien moeten we gewoon genieten van het leven, want het gaat eraan. Ik werd er een beetje bang van. Maar het kan wel waar zijn. Maar is dat een vertrekpunt wat mensen meekrijgen? Of is dat misschien niet het juiste startpunt? Hangt er vanaf met wie je praat natuurlijk. Maar ik denk de meeste bewoners die er niet dagelijks mee bezig zijn, dat je daar gewoon begint met van, goh, hoe gaat het met je en wat houdt je bezig? En dan vervolgens een haakje vinden om over duurzaamheid te beginnen. Ja. En ik moest nog even denken ook aan de verhalen van Baudin. We spreken elkaar natuurlijk vaker. Ik zat ook te denken van, het zijn ook soms hele simpele dingen. Jij hebt volgens mij een keer verteld over een mevrouw die dan de verwarming uitdoet, maar dan wel gaat douchen. Wat was? Ja, die douchen 3 keer per dag en lang om warm te blijven. En toen heb ik ze dus moeten uitleggen dat dus douchen eigenlijk duurder is dan verwarmen. En dat ze dus eigenlijk heel onzuinig bezig was. En datzelfde geldt even wat net verteld werd over ventileren. Ja, oude lucht warmt gewoon minder goed op dan verse lucht. Dus ventileren, om goed te kunnen verwarmen, is heel belangrijk. Alleen, je moet wel zorgen dat je met ventileren niet al je warmte verliest. En je moet goed ventileren. Maar er worden nog, en vandaar dus ook dat we met het ROC bezig zijn om die ventilatiestromen in kleuren zichtbaar te maken in hun eigen omgeving. Omdat het zo verschrikkelijk belangrijk is dat je snapt hoe het werkt. Ik was op een gegeven moment in een woning, heel veel schimmel. En die mevrouw die had het advies gekregen van een van de partijen in Zuidoost die dit soort adviezen geeft. Die zei van, ja, dan moet je een handdoek voor je kamerdeur en je badkamerdeur leggen en zo. Zodat je minder tocht hebt. Maar wat er gebeurt, er komt ventilatie door het ventilatierooster naar binnen. Dat moet onder die deur door naar het afvoerventiel van die ventilatie in de badkamer. Anders ververs je lucht niet. Dus je zat permanent in oude lucht. Te hoge luchtvochtigheid en de schimmel. Maar hoe kan een gemiddeld iemand dat nou weten? Wat is er nou voor nodig? Maar dat is wat ik elke keer vertel. Dus bij huisbezoeken leg ik het uit hoe het werkt. Maar dat is waarom we op een gegeven moment op het idee kwamen met het ROC. Daar moeten we een VR-omgeving voor maken. Want dan kun je het gewoon zien. Ja, dan kan je zien wat het doet. Ja. Maar we hebben die donut, hè? We hebben de binnenkant en we hebben die buitenkant. En wat moet Zuidoost nou doen om fijn, ongeremd, plezierig te kunnen leven binnen die 2 uiterste stukken van de donut? Zonder dat je het gevoel hebt van, oh, baddoek weg. Nee, niet baddoek weg. Auto, laten staan, fiets. Wat moet je doen om gewoon plezierig te kunnen leven? Nou, ik denk dat je sowieso heel bewust leven. Het leven is echt de moeite waard om heel bewust te leven. En wat wij zien is dat in Zuidoost heel veel mensen al heel duurzaam zijn. Hè? Ik heb het al eens eerder gezegd. Er wordt relatief weinig voedsel weggegooid. Vooral omdat mensen dan de dag erop niks te eten hebben. Dat is een vorm van duurzaamheid die noodgedwongen is. Zo kan ik er nog wel een paar noemen. En wat we moeten doen is, denk ik, kijken naar de dingen die wij, hoe we de dingen doen. Dat we daar slim naar kijken of dat we dat kunnen, als het goed is, te kunnen vastleggen als het ware. We hebben een hele grote informele economie in Zuidoost. Dat kenmerkt Zuidoost. We hebben mensen die illegaal taxi rijden, die cateren van huis uit, die weet ik veel wat allemaal. Dus er is echt van alles. En ja, het zou natuurlijk fantastisch zijn als we daar de echte ondernemers uit zouden kunnen laten ontwikkelen voor de generatie van de toekomst. Dus dat betekent dat we dit soort initiatieven moeten koesteren. Eigenlijk moeten we dit soort mensen die zo bezig zijn helpen om dit te doen, maar op een verstandige manier. Ja.
En eigenlijk een beetje wat Liongo zegt van wat we in de architectuur, dat je ook veel meer moet kijken van hey, wat zijn de gebruiken en gewoontes en dergelijke en hoe vertaal je dat in de architectuur? Ja. Kan je dat met die informele economie ook doen? Van hoe krijgen we dat nou in een donut-economie? En als je een snorder bij wijze van spreken een vergunning geeft, een light-vergunning, taxivergunning zal ik maar even zeggen, als die kan aantonen dat die verzekerd is en zijn APK heeft gedaan, dan wordt het een stuk veiliger op de weg. Dan haal je daar meteen, worden ze bekend, haal je er meteen de goede uit. Die gaan vanzelf zuinigere auto's rijden. Misschien wel elektrisch op een gegeven moment. En dan maak je, die slag. Dus je moet ook in het ondernemerschap dit soort, veel creatiever zijn om dit soort om die economie een boost te geven. Want dat helpt ons ook om met z'n allen gewoon veel beter te gaan leven. Je geeft wel spannende voeding voor het nagesprek met Dirk, bijvoorbeeld. dat is ook de bedoeling. Jacqueline, hoe zijn jullie eigenlijk begonnen? En is dat ook vanuit diezelfde gedachtegang die hier aan tafel gedeeld wordt? Wat was de aanleiding? Wij zijn toen begonnen inderdaad. En meer vanuit de duurzaamheid uit, vanuit het sociale, denk ik. Even goed nadenken. Ja, echt vanuit de duurzaamheid. Dus het voedselverspilling tegengaan. En zodoende zijn eigenlijk die samenwerking met Buurtbuik gestart. En uiteindelijk, dat sociale ging eigenlijk een beetje vanzelf. Het is nog ineens zo van dat we dachten, oh, nou gaan we ook sociaal zijn. Maar kijk, als vereniging hebben wij sowieso zoiets van, dat we ook een maatschappelijk doel hebben. De kinderen moeten zich veilig voelen. Ze moeten echt graag bij ons willen zijn. We willen dat het een soort van tweede thuis is voor ze. Dus je hebt bijna een soort van zorgplicht, wou ik zeggen. En toen we dit project begonnen, wat ik zei, was meer vanuit de duurzaamheid, maar het sociale aspect kwam er eigenlijk een beetje vanzelf bij. En je merkte ook, dan voor corona, dan aten we met z'n allen in de kantine. En iedereen schoof aan. Het is gewoon gezellig. Je leert mensen kennen. En toen was het ook makkelijker om, wat jij net vroeg van, breng je het dan over, hè, van waar het eten vandaan komt. Dat was toen makkelijker. Omdat je zat met mensen te eten. Mensen gaan natuurlijk ook vragen, hè, van waarom doen jullie dit? Of waar komt het vandaan? En was het wel makkelijker om mensen daarbij te betrekken. Om te zeggen van, hey, dit is wat we doen. Dit is de reden waarom we het doen. Want nu hebben we het concept nog steeds. Alleen is het nu een afvalconcept geworden. Dus het is meer zo van, mensen komen, ze nemen het mee en ze gaan weer weg. Dus dat praatje is is even minder. Maar dat komt weer terug. Dat hopen we wel, ja. Er komt een vraag bij mij naar boven. Ik denk, we zijn niet meer in de uitzending bij AT5. Ik kan het nu stellen. Ik ken gewoon echt heel veel mensen die zeggen, met die HelloFresh pakketten kan je geen eens een echte lekkere Surinaamse maaltijd maken. Kan wel. Dus ik zie een directe disconnect. Ik duik in één keer naar de kant van Liongo en denk van, joh, wat is dit? En dan ben ik toch benieuwd. Maar het lukt je wel. Het lukt op een of andere manier. Ja. Want ik bedoel, in mijn omgeving hebben mensen zoiets van, ik wil het wel kopen, want het schijnt handig te zijn. Maar iedere keer krijg ik dingen waar ik niet mee kan maken wat ik wil maken. En het lukt jullie toch wel om het te buigen en daar toch iets van te maken. Het vereist wat creativiteit van me komen er wel. En het is ook echt zo van, het eerste jaar was het ook best wel moeilijk, hoor. Het is ook zo, als ik zelf ook kijk naar HelloFresh pakket, denk ik ook niet zo van, weet je, er zit echt geen sopropol van Troa of... Ik heb nog geen kousenband in. Geen kousenband in, of zoutvlees, helemaal niet. Dus wat dat betreft had ik over het ook zoiets van, oh my god, dat moeten we. Maar dan blijkt dat ook die recepten, want soms volgen we recepten, soms zijn we zelf creatief en maken we... kan je er toch iets Surinaams of Caribisch van maken. En ik moet wel zeggen, in het begin hadden kinderen echt zoiets, want er zit best wel veel groente in. En zeker in het begin relatief minder vlees. Hangt natuurlijk vanaf wat de mensen ook bestellen. En we hadden dan tafels in de kantine en dan maakten we rond een buffet. En dan was het echt, dan kwamen ze met hun bord en dan was het echt van, dat lust ik niet. En het was 10 keer. Ik lust het niet. We hebben gelukkig echt een aantal vrijwilligers die echt zo goed met die kinderen zijn. Echt van, probeer het een beetje en dit en dat. En ik moet zeggen, nu zijn we 5 jaar verder en ze eten alles. Weet je? En dus dat is wel echt gewoon dat je ook merkt van, dat ze toch ook iets meer krijgen wat anders is dan thuis.
Maar ja, wat ze ook lekker vinden. En dat is wel ook waarom we de ouders ook veel meer mee willen nemen. Daarin om ook ja, misschien thuis een andere kant te laten zien van wat er gemaakt kan worden. Maar ook hoe je gezonde voeding neer kan zetten. Want het zijn gewoon echt gewoon allemaal gezonde maaltijden. In plaats van dat je je kind met een zakje stoep naar de training stuurt of wat dan ook. Ja. Kan ik de microfoon misschien erbij halen? Ik wil toch heel graag Liongo zijn reactie op dit onderwerp. Want ja, ze zeggen wat de boer niet kent, eet hij niet. Maar wat Suriname niet kent, dat eet hij nooit. ik ben even benieuwd. Van, er komt nu een voorbeeld waarin eigenlijk gezegd wordt van de tijd nemen om hetgeen wat je kent ook door te ontwikkelen en een nieuwe realiteit te creëren. Is daar iets waarvan je denkt dat kan op meerdere facetten toegepast worden? Ja, absoluut. Absoluut. En laten we ook niet vergeten, kijk, in Suriname of op Curaçao had je ook niet altijd alle groentes en alle ingrediënten. En moest je roeien met de riemen die je had. Dus dat is ook iets wat je mee kan nemen. Hè? Het is soms ook hoe je het verhaal vertelt. Dus ja, dat kan zeker. Dank je wel. Anouska, wat is jouw reactie hierop? Want ik bedoel, jullie zijn natuurlijk als gemeente altijd op zoek naar hoe kan je best practices in een kleine situatie opschalen naar wat groter. Wat gevoel krijg jij erbij? Ja, super gaaf initiatief natuurlijk om dit te doen. En ja, ik zit te denken, hoe kan je nog weer dat verder brengen, ja. Zeg maar. Dus met bij HelloFresh ook daar zeg maar doordringen van goh, kunnen jullie ook pakketten maken met Surinaams eten voor al die kaaskoppen hier? want dat is de andere kant op kan je natuurlijk dan ook doen. En dat kan HelloFresh weer van jullie dan leren. En waar ik ook aan zat te denken, waar zat de voetbalvereniging of waar jullie dit doen? Hier op het Belmer Sportpark. Bij mijn sportpark. Ja. En ik zit te denken, is dat vlakbij de biovergisten van Holendrecht? Ja, hoor, dat is allemaal goed te regelen. Want we hebben ook ja. van de E-buurt van Elixir gaan we ook al de GFV inzamelen. Ja, wat je ja. dan overhoudt, dan wordt het helemaal circulair. Ja. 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 Nee, en ik vind het dus wel heel leuk dat we het nu over voedsel hebben. Want kijk, jullie krijgen het in pakketten aangeleverd. Maar ik merk dat je de buurt in beweging krijgt door bijvoorbeeld een stuk grasveld om te werken tot een stukje voedseltuin. En dan niet ieder krijgt zijn eigen stukje, maar juist samen doen. Zodat je ook niet elke week hoeft op te draven. Maar ondertussen wel samen van de oogst genieten. En dat is ook met samen bewegen. Hè. Dus dat zijn allemaal dingen waarmee je en meer in de ontmoeting komt. En het kost nog geen drol ook. Het is nu een plekje wat gemaaid moet worden door een gemeente. Maar zodra je zegt van goh, wij gaan dit samen in beheer nemen. Dan is er en meer plezier en minder uitgaven. En dat geldt ook voor dat bewegen. Je hebt hier ook heel vaak Brian gehad van het Stangenpark. Ja. Nou, er zijn verschillende Stangenparken. Hè. Lekker bewegen voor jongeren. Je ziet nog niet zo heel veel ouderen die dat doen. Maar hij wil nu ook van alles met die biodiversiteit eromheen gaan doen. En dat moet dan misschien een beetje onderhouden worden. Komen gelijk weer die ouderen erbij. Dus dat vind ik zelf een hele mooie oplossing om toch te kijken hoe krijg je het ook multigenerationeel, intercultureel. Maar vooral ook dat het dus, dit kost niks, maar levert heel veel op, namelijk gezondheid. En, het is prachtig als jij zegt, iets kost geen drol. Dan denk ik altijd van, ja. Ja, en die drol, ja, het kost heel veel drollen. Ja, het zit er dan rond. We gaan met de tafel gaan we afsluiten. En straks gaan we in de zaal nog eventjes verder. Maar voordat we dat gaan doen en voordat we Dirk nog erbij gaan halen voor een kleine recap, lijkt me even fijn om te weten, hoe kunnen mensen meedoen aan de projecten die jullie op dit moment doen? En dan begin ik even bij jou. www.groenehub.org. Het is de coöperatie en dat betekent samenwerken met alle bewoners die heel graag ondernemend in hun eigen wijk willen gaan staan. Jong en oud. Jong en oud. Mooi zo. Op alle onderwerpen. Dank je wel. Boudin, hoe kunnen mensen bij jullie aanmelden? Nou ja, we hebben een kantoor bij Ganzenhoef. Daar houden we ook spreekuur. Dat is voor mensen die vaak met huurvraagstukken zitten en dergelijke. Daar mondt altijd een andere vraag achteruit. In de projecten die we doen in de wijk, daar proberen we zo zichtbaar mogelijk te zijn. Dus we hebben daar niet een specifieke methodiek voor. Maar we zorgen dat we zichtbaar zijn in de wijk waar we zijn. En haak dan vooral aan.
Dat is eigenlijk het belangrijkste. En jullie hebben ook de energie... De energiecoaches? Coaches, ja, de energiecoaches die kun je op de website, www.wooninfo.nl/energiecoach. Daar kun je gewoon een energiecoach bestellen, die komt thuis en die helpt je om energie te besparen. En heeft bespaarproducten bij zich. En vaak worden die dan ook nog gemonteerd, tenzij het heel erg moeilijk wordt. Dat er koffies weggehaald moeten worden. Want dan hebben we weer de quick fix brigade die we samen hebben. Waar jullie ook samen in zitten. Ja, waar we samen in zitten met GroenUp. En kost dat geld? Dat kost geen geld. Kijk mensen, dus ja. De portemonnee. Yes. Hoe kunnen mensen bij jullie eten, meekoken, iets aanleveren? Ja, alles mag. Wij zitten op het Belmen Sportpark, de Karspel Dreef in de kantine. Sowieso elke woensdagmiddag kunnen mensen bij ons langskomen, zich aanmelden. Want wij verstrekken nu rond de 150, soms meer maaltijden gewoon op een middag. En er zijn veel handjes voor nodig. Mensen die koken. Natuurlijk mag iedereen komen eten. Maar we hebben echt ook mensen nodig om de hele distributie te doen, te koken en alles. En we willen ook graag uitbreiden. Dus leveranciers zijn ook welkom. Nou mensen, als jullie meer luisteren of als je mensen weet, geef een tip. Altijd welkom. Yes. Anoushka. Zoveel projecten die gaande zijn. Ja, mensen die zoveel dingen doen. Ja, je kunt al die projecten en alle gebiedsontwikkelingsprojecten kun je in ieder geval vinden op amsterdam.nl. En dan bij de gebiedsontwikkeling. En als je dan googelt op Zuidoost of Amstel 3 of wat dan ook, dan kom je alle projecten tegen waar we mee bezig zijn. En inspraakprocedures en weet ik wat. Van alles staat erop. En daarnaast hebben we samenwerking met tussen bewoners, bedrijfsleven in het CoForce, van de stichting CoForce. En daar kan je ook heen als je een eigen initiatief hebt op het gebied van energie, energietransitie, energiebesparing. Of je wil iets doen, dan kan je daar kan je een mailtje naar sturen. En volgens mij is het CoForce.nu. Nu. Ja, CoForce.nu. Super. Ik wil jullie voor nu even bedanken. We gaan even weer een wissel doen. Iedereen eraf en Dirk erbij. Een hoop informatie, Dirk. Gigantisch. Je eerste reactie. Opmerking over wat er allemaal gezegd is. Nou, wat ik zo prachtig vind, en dat is Zuidoost, dat we hier aan tafel al zien dat er zoveel interactie is. Hè? En dat moet ook, want we moeten het samen doen. Dus vanuit de buurt en vanuit Anne die bezig is, vanuit de Groene Hub. Vanuit Woon vandaan, Baudin die natuurlijk in de praktijk van alles tegenkomt, waar gelijk verbinding in is, Jacqueline die in de praktijk bezig is. En er zijn nog veel meer projecten die we natuurlijk allemaal niet vanavond aan tafel kunnen hebben, maar denk de komende uitzendingen nog gaan zien. Dus er is echt heel veel beweging. Kleinere projecten, grotere projecten. En we moeten het samen doen en we moeten ook samen stappen zetten. En ik vind het heel mooi goed wat Leongo aangeeft, dat je heel dicht bij de cultuur, dat we bij de cultuur moeten aansluiten en daar dingen in moeten zoeken wat mogelijk is. Voor mij, als er een ondernemer, een slimme ondernemer vanavond heeft gekeken, dan denkt hij, ik ga een HelloFresh pakket Zuidoost samenstellen. Ik zie alweer een verbinding met de World of Food, waar we mee bezig zijn. Hè? De World of Food die naar een vernieuwingsslag gaat. Ik denk van, nou, daar liggen allerlei mogelijkheden om ook rond dat voedsel een duurzaamheidsslag te maken. Maar dat het wel gewoon aansluit bij lekker eten hier in Zuidoost, vanuit het verleden vandaan. Ik denk dat er wat dat betreft allerlei verbindingen zijn. Economie, groen. Groen wat betreft moestuinen, zelf je voedsel kweken, dat gebeurt veel. Hè. We hebben heel veel projecten, zoals het voedselbos, aangegeven is door Anoushka. Steeds meer mensen die in de buurt van de flat een moestuin aan het maken is. Dat stimuleren wij dat ook. Steeds meer mensen die dat samen doen. Er zit de sociale kant aan, ja. Er zit de gezondheidskant aan, een duurzaamheidskant aan. En dat moeten we allemaal wel verbinden, ook met die hele grote projecten die we natuurlijk ook hebben. Het gaat wel om duizenden woningen die verduurzaamd worden. Grote flats, dat zijn grote projecten waar vele miljoenen mee gepaard zijn. Nou, de kunst is hoe we de verbinding van gewoon je eigen leven aan mensen, wat je daarin kan doen in relatie tot het grote. En dat kunnen we alleen maar samen doen. En daar zijn we nog maar mee begonnen de afgelopen jaren.
En daar moeten we de komende jaren mee doorgaan. Maar ik denk wel, wat hier gebeurt, dat die verbindingen in toenemende mate gelegd worden. En dat is de enige manier, is echt de enige manier, zoals Liongo ook zegt, is de enige manier we kunnen doen, is het samen te doen. Ja, en met de mensen zelf samen, want anders gebeurt het niet. Ja. En zijn er nog stappen die worden genomen om het onderwerp duurzaamheid nog veel meer onder aandacht te brengen, veel meer op de kaart te krijgen ook, dat het niet iets is wat opgelegd aanvoelt, maar juist van onderop opgepakt wordt? Zijn er activiteiten gaande of gepland daarin, dat je weet? Een heleboel, er zijn vrij veel projecten gepland. Hè. Coforce is al bijvoorbeeld voorbijgekomen. Ja. De Coforce gaat door de komende tijd. Wat mij betreft zou ik eigenlijk wel een opschaling van Coforce willen, waardoor er veel meer energiecommissarissen in de verschillende buurten komen, die zelf in hun eigen buurt het aanspreekpunt zijn, een soort ambassadeur. Als iemand een idee heeft om iets te doen, zonnepanelen in de buurt of de eigen woning, Dat er een aanspreekpunt is, echt zo'n Zuidoost-energieambassadeur, en dat die de weg weet hoe je dat dan voor elkaar gaat krijgen. Dat bestaat nu op kleine schaal. Nou, ik ben bezig om te kijken of we dat kunnen opschalen, zodat dat veel meer kan aansluiten. We zijn bezig om te kijken of we die quickfit-brigade, die we net ook al hebben gehoord, of we dat groter kunnen maken. Zodat je zegt, nou, ik wil wel kijken wat kan ik in mijn eigen huis eigenlijk nog aan verduurzaamheid verbeteren. Daar ook meer reclame voor maken. Subsidies voor beschikbaar stellen. En zo zijn er nog veel meer dingen. Dus je moet het niet alleen maar een reclamebordje maken, maar je moet ook dingen doen samen. En het moet echt concreet gemaakt worden. Zie je het gebeuren in 2040? Zeker, ik heb er alle vertrouwen in. Met alle spirit die ik hier vanavond gezien heb, en waarvan ik ook weet dat die in Zuidoost is, heb ik er alle vertrouwen in dat helemaal de goede kant op gaat. Oké, dankjewel. Voor de kijkers thuis gaan we afsluiten. Heel interessante sessie. Ik denk dat ik me enorm kan vinden, ook in de woorden van Liongo, die ik maar even vertaal als: het gaat zowel om cultuur als natuur. Hè? Dicht bij de culture blijven, dicht bij de nature blijven. En misschien ook wel niet het bekijken als 1000 stappen die vooruit gemaakt moeten worden, maar misschien wel terug naar de basis. Gewoon in jezelf kijken, hoe was dat ook alweer? Ooit. En kijken, kan dat weer zo op die manier? Zijn we te ver meegegaan in die drang om te consumeren? En moeten we het niet gewoon lekker met wat minder doen? Want minder is niet altijd niet goed. Minder is misschien bewuster en bewuster is misschien juist lekkerder. We moeten het zien. We gaan in de komende sessies gaan we dat allemaal beleven. 3 maart praten we met ondernemers. Ondernemerschap in de duurzaamheid. En 9 maart hebben we het over betaalbaarheid. Dat is ook al belangrijk. Zijn het grote stappen voor rijke mensen of zijn het stappen die behapbaar zijn voor een ieder, ook met de kleine beurs? Ik wil iedereen thuis bedanken voor het kijken. Blijf ons volgen. Ik vind het altijd zo mooi. Je had overal kunnen zijn, maar je was hier. Dus dank je wel daarvoor. We sluiten af en wij gaan hier in de zaal verder. En de volgende keer misschien met z'n allen in de zaal. Je weet maar nooit. Fijne avond.